sluipen weer naderbij. Ze zitten zo moeilijk op Rieke. Oh, ze hebben wel allemaal de telefoon in de... Goedemiddag. Goedendag. Wat zit je hier moeie op een Rieke? Dat dacht ik, ja. Het is echt prachtig. Kijk, daar kan ik moeien in een... Hallo. Hallo, Gert. Bas. Goedemiddag, Sjaak. Bas. Hallo, Bas. Wil. Hoi, Bas. Welke. Van onderweg. Ja, dat dacht wel. Wie had je dat gezien? Want we hebben een onbestikkerde auto bij ons vandaag. Nou, dat had ik niet gezien, maar ik zag hoe aankomen lopen en toen dacht ik van, oh, dit ken ik. En toen viel het kwartje. Had ik dat nou goed gezien? Dat wil niet zeggen dat je ook door vanaf kunt, maar onder het kenteken stond Baarlo. Ja, Kom je van dan die komt kant, een hè? auto vanaf, maar we komen van Horst. Oké. Is dit een favoriet stekje? Het is een leuk kunnen wel plekje. Ja? kunnen zeggen, ja. Zeker. Want? Want schitterend mooi. Buurtjes kijken. Hè? En hier mogen ze geloof ik hard varen. Hè? Ja, wel, Ja. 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 Geen idee. Met, ja, want volgens mij, die groene boeien die er liggen, dat betekent dat ze dan wat harder mogen varen. Maar het kan ook zien Vanaf dat ik door er dus dan. helemaal langs zit. We hebben dit ook ooit een keer gehuurd, hè? Dat Mhm. zei je. Ja, Maar het is nog redelijk rustig. We hebben wel eens een keer hier gezeten dat het wat drukker was hier qua recreatie. maar dat is dan misschien in een weekend geweest. Denk het Denk wel. je ook? Het zou Ja. kunnen. Dat het wel. Met z'n veren in een auto, Ja. Zeker. Mhm. Kan net. het kan net. Wat ziet je van elkaar? Ja, Ja, vrienden. hè. vrienden. Ja, we zijn vrienden van elkaar. Al lang? Dit is man en vrouw en de boetekant is man en vrouw. Ah, oké. Je hebt ze umsingeld eigenlijk. Ja, met z'n tweeën. ja. Ja, ja. Bang dat ze wegrennen. Ja, want ik denk dat dat het Dat was. is al voor jaren niet meer, maar... Ja, want je zei, ik vroeg het net, hoe lang ziet je al vrienden? Nou, dat is een goede vraag. Dat is een goeie woord, ja. Dat zijn nog Ah, heel wat Dat jaren. is- Toen als kinderen klein waren en die zien nou middels 5, 36, kunnen we wel nagaan dat we ze zo lang ook al kennen, ja. Ja. Wauw. En nog lang. Zeker. Is dat dan via bijvoorbeeld aan school stond samen of zo, toen de kinderen klein waren? Of Nee, in de stroot? dat is wel. Uw moeder was mijn nicht. Zo doen de dingen. Ja. Ja. Oké. Dus je kwam elkaar tegen op verjaardagen? Verjaardagen, handwerken, wat hebben we ook ooit gedaan? Gekaart. We hebben van Gekaart, alles zo gedaan. ja, denk ik. Ja. Ja, heerlijk. En als je deed kaarten, wat deed je dan? Jokeren. Jokeren. Oké. Wel Amerikaans. Amerikaans jokeren. Dat deed ik vroeger met mijn oma, maar ik ben eigenlijk vergeten wat nou het verschil tussen joker en Amerikaans joker is. Amerikaans gaat een reetje af, hè? Oh, dat is oplopend Ja. gewoon. Oké. Ja, Oh, ik zal het nooit meer vergeten. Het is al lang geleden Ja. dat ik dat met oma deed. Maar dan kregen die mannen erbij. Hè. Want het is eigenlijk min of meer bij jou begonnen, Ja, via ja. een familieband. En dan kregen die mannen erbij. Dan is dat het tussen twee mensen klikt, is één. Maar dat het tussen vier mensen klikt, dat is dan ik wat. denk het wel, anders zou je ze nog Dat is niet meer twee. zien. 1 en hè. 1 is 2. Ja, dat geeft frost dan. Nou, spreek ik voor mezelf alweer best wel wiet. Maar kijk, ik kan verder ook. Als ik heel goed had kunnen rekenen, dan was ik wel wiskundeleeraar geworden. Ik ken verder niks anders dan dit. Dus Ja. je moet het met me doen. En wat zien nou nog meer leuke dingen die je samen hebt gedaan door die jongens? Ook wel eens op vakantie geweest? Ja. Toevallig zijn we Ja. net terug van de vakantie. Dus, En nu zit je hier weer. en dan En ook zitten we zitten we weer in het heerlijk te water. genieten. Ja, mijn Ja, vakantie zit er weer op sinds 3 dagen. Dus, Oh, dat is ja, lekker beginnen weer. ja. Ik wil niet zielig doen, maar ik dat heb ook het er onderweg? best moeilijk mee. Zie je Waarmee? ook onderweg geweest? Ja, ja. Niet heel wiet, maar op vakantie in eigen provincie ben ik geweest. Oh, dat is Ja, lekker heerlijk. toch? Ja, Met Jonas Limburg. Ja. is. ja, ja. In het mooie Heidse Hey, en in Wessem aan het water. En, ja, dat is ook schitterend. Dus. Ja, Daarom zitten we hier nou ook, hè? maar die vakantie van u, waar ging die nog toe? Nou, In het Blokzeel. noorden. Blokzijl, in het noorden. Overijssel. Overijssel, Flevoland, die grens door een beetje. Oké, dan zit ze ook niet wiet van Dronten af, die kanten. Of is dat dan alweer te... Meppel, Emmeloord, die Hogeveen. kanten. Ja. Ah, Hogeveen. Hogeveen, Ja, Meppel, ja. door die kanten, ja. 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 En dan kamperen?
Nee, dat En dan schrijven we daar. mogen geen reclame maken, maar het was een landbouwpark. Jo, is het gehuurd? Ja, dan probeer ze niet in hondenpoepelsoep te Nee, gewoon stappen. Maar Kwestie ook wegknippen. ja, nee, daar is Jo is de meester van het wegknippen. Dat zou je niet zeggen als ze zien hoorzuus, maar die is echt de meester in het wegknippen. Nou, maar dit is heel goed gelukt. Bij mij is het goed gelukt, ja. Ja. Maar dan kunnen we, ik heb niet van die moeie krullen. Ja, Als ik zo'n moeie krullen had gehad, dan ging ik ook nooit naar de kapper. Dus graag geen krullen meer. Ja. die had je vroeger wel? Nee. Ook niet. Hé, maar Blokzeil, wat heb je doorgedaan? Heb je gefietst? Zeker, enkele dagen gefietst en ook op het water gevaren met een klein buurtje. Dus, en ook gevist uiteraard. Je zou uiteraard gezien Ja, hoe het ik vind- vissen. Vissen vind ik wel leuk, ja. Ja. Vissen Oh, vind ik geen wel leuk. niet? Nee, ik ben niet zo'n vis. Je ging er neven zitten met een Ik heb blikje er wel bier. ook even neven gezet voor te kijken, maar ik heb er niet zo'n... Nee, ik heb er En dan door uiteraard ook restaurantjes op zoek. Hè. Ah, kijk. Ja, we blijven wel Limburgers Ja, natuurlijk. lekker Hè. eten, Oh ja, ja. lekker. Dus ja, had je, Picknick is ook lekker, hè? Ik doe het nou, hier. dus dan neem je 's morgens al proviant mee tussen Soms de wel, middaguurtjes. ja, soms ook niet. Ja. Ja, maar dat is ook fijn. Woont je allemaal in Horst? Ja, Oké. allemaal dreumels. Allemaal dreumels. Ook allemaal echt wel een beetje in het centrum of een beetje boetenaaf? Nee, niet echt in het centrum. Nee, in de, net een boete. Net de de boete, boete. ja. Maar echt alle vier diehard dreumels. Dus Ja. geboren en getogen. Ja. Zekers, zekers. En dat, dus je hebt allemaal niet wie het hoeven te gaan voor Nee, dat is aan de man of aan de vrouw. Nee, precies. Dat moet ook niet zo ver gaan zoeken. Ik vroeg dat toch weer even, uit respect natuurlijk, aan de dames. Waar heb je er van gevonden? Die de Vliet. Help me even. De Vliet, een jeugdcentrum. Oké. Dansvloertje. Ja. Ja? Geen Ja, zo we te mede- wachten. ja, we waren medewerkers. Oh, je wordt Ja, medewerkers? zeker. Ja. Vrijwilligers? Ja. Oké, en wat deed je door? De jeugd een beetje bezig houden. Oké. En tappen, 3 vaten bier. Oké. Een kwartje terugkregen voor het glesje en zo wat allemaal. Wat is Waren er nog toen nog leuke borgen op? tijden. Ja, dat is toen nog borgen op. En er ging niks kapot? Of bijna Af en toe niks? Bijna niks, nee. Oh, wat leuk. Ja, leuk was dat, ja. Ja. Meejes aan doen. Ja. Giet dat in de beer en heel moppen zeker. En wie sloeg de Von Geuver? Weet je dat nog? Ja, behoorlijk, ja. Nou, vertel. Ja, nou ja, ik bedoel, zij was nog vrij jong toen en ze was toen ook nog niet zo heel lang medewerker. Ik was het al wat langer. En ik had al wel af en toe een keer een uurtje weet wel. En, Ja? Ja, en toen op een gegeven moment, ja, toen was het toch zo van, dat het toch aanging, hè. Dus Ja, zo is het gekomen. Zo hè. zei ze dat vroeger, hè? Ja, We precies. hebben het aan. Ja. Ja. Nou ja, God, man. En hoe lang is dat dan geleden? Dat de eerste, laten we de eerste knipoog pakken als referentiedatum. En welk jaar praten we dan? dat praten over, Dat is 78. ja, zoiets. Ja, Ja, dat is even geleden, hè. Ja. Dan hebben we toch nog een hoogtepunt gehad in dat jaar, hè? Ja, sowieso, hè. 78 was ook het drama in Argentinië natuurlijk, hè? Oh, ja, nou, dat is wel... Dat heb ik hem verdrongen. Ja, Voetballen. ik denk, nee, voetballen niet, maar dat misschien wel. En G2'en. Hoe twee? Ik heb ook voor kunnen bereiden, want ze moesten er zijn. Ja. We wonen al 2 jaar als groep bijeen, met vriendengroep. En met dubbeltjes dansen in Horst. Dan kosten we een dubbeltje de dansvloer op. Door is het aangegaan. Dus je Jongens. hebt me gekocht van een dubbeltje. Dat is in die tijd Zo was kan dat het het zijn. jaarlijkse feest wat ze in de zomer hadden als afsluiting van de zomervakantie, Ja. harmoniefeesten. En daar was dan een dubbeltjesdans. En ik heb Wordt dat- toen een zwaar dubbeltje uitgegeven. En Ik had dat anders gezegd.
Ik had gezegd, ik heb nog nooit zo'n licht dubbeltje in de test gehad. Nee, dat wat ik was zo een- makkelijk uitgegeven, maar geen noemde een zwaar Ja, dubbeltje. maar dubbeltje. toen. En nu vind je het heel duur. Dus. Ja, dat dubbeltje dat is wel heel wat meer geworden inmiddels. Ah, een gulden tientje. Ja, nou wel iets meer. Kijk, Toch wel iets onbetaalbaar. meer. Ja, precies. Ja. Precies. Nimmer in geld toe te drukken. En dan, zei je 78? Weet 80. 80. Ja, Oh, jongens, ja mooi hè? ja, dat is ook al een tijd, hè? Ja, als ze zo lang met iemand Ja, zeker. Ja, prima. de levensweg kunnen bewandelen. Precies. Ik zeg even tegen mijn gewaardeerde cameraman, mens, we geven, we geven altijd, iedere aflevering geven een titel. Ja, wat denk je wat het wordt? Dubbeltje. Bijna goed. Bijna. Wacht je. Ja, in ieder geval zeker geen dubbeltje op zijn kant. Nee, wat zag je nou het laatste? Dat bedoel ik het gouden tientje. Ja, ik weet het al niet meer. Zullen we het goed niet zeggen? En dan hadden we, nee, we zeggen het niet. Ik ben nog niet in het ding. En we eindigen nou de uitzending. Ja. Ja, Goed. groes.